rijk gevulde Brabantse erwtensoep. Oftewel snert. Snert. Maar we denken altijd dat snert, dat dat typisch Nederlands is. Nou, het is wel echt Nederlands. Want ons moeder, die maakt de lekkerste snert die er bestaat. En ik heb ook een beetje haar recept gevolgd. Hoezo ons moeder? Ja, wij Brabant. Onze aparte moeders. Ja. En in Friesland vinden ze het misschien lekker om wat pittiger te doen. En in Limburg een beetje meer worteltjes erin. Ja. Maar dit recept, werelds. We gaan dus een echte traditionele erwtensoep maken. Belangrijk is eerst het vlees koken. Wij hebben varkensvlees genomen, een hiel en een ribstuk. Maar het kan natuurlijk ook kalfs, rundvlees of wat anders zijn. De basis is dus peas, dus erwten. En dat zijn de zogenaamde split-erwten. Wil je me eens even uitleggen wat nou split is dan? Kijk, je moet twee helften tegen elkaar zien. Ja, dan heb je en dan heb je echt. Maar hoe komen ze zo mooi gespleten? Ja, ze hebben een techniek om het velletje eraf te halen. Dan wordt die gedroogd en dan gaan ze ook splijten door het drogen. Oh, dan splijten ze. Maar, nu is er iets. Nu heb je split-erwten. En voorheen moesten ze 6 uur minimaal in het water staan. Maar omdat iedereen steeds minder tijd heeft om te koken, erg genoeg, gaan ze die erwten al een beetje prepareren. Zit je nou weer te praten? Ja, ik sta hier. Ja, maar het is wel zo dat die erwten dan eigenlijk niet meer voorgeweekt hoeven worden. Nadat het vlees praktisch gaar is, komen de splitterwten erbij. En dan de andere groenten, zoals een uitje, worteltje, het witte gedeelte van de prei, koolraapje en niet te vergeten een aardappeltje. Alles in de pan en zachtjes pruttelen maar. Nou, fijn, dan, we hebben gezien dat het helemaal in de pan. In het water, dat gaat lekker pruttelen en koken. Dat mag best een paar uur duren. Nou, een uur of 2, 3. En dan heb je dat vlees er ook bij gedaan. Of dat heb je misschien van tevoren gekookt. Ja, we hebben wat dat, is dit nou voor vlees? Ik vind het een beetje eng, Cas. Ja, dit is echt een... Het doet een beetje een Roald Dahl denken, hoor. Dit is een varkenshiel. En waarom die hiel? Een varkenshiel. Ja, die heeft... En dan heb je, die is nog net boven, die heeft nog net boven de boven de poot. Staan. Boven de poot. Nog net boven de poot, hè? Maar dit is wel zo lekker. Kijk, zo'n mooi vlees, hoe lekker gaar. Ja. En dat is dus heel wat anders dan een beenhammetje. Ja, dus een beenham is, fout. Een beenham is gewoon helemaal jammer om dat gaar te koken. Ja. Dat doe je niet met een beenham. Dat ga je niet in een soep duwen, dan moet je aan tafel trangeren. Nou, hier hebben we dat lekkere vlees. Dat mag erbij. Ja. Dat mag erin. En het is natuurlijk nu wel zaak. Ja, om, ik heb weer geen spullen, hè? Hier ligt, ik heb ook weer geen theedoek. Ik heb weer helemaal niks. Het is wel zaak om goed te roeren. Want ik zou van jou een theedoek krijgen. Want in dit stadium kan de soep nogal eens makkelijk aanbranden. In heel de wereld zijn natuurlijk fantastische bonen. Er worden er heel veel bonensoepjes gemaakt. Want dat is eigenlijk een antwoord op jouw vraag. Ja. Want je hebt in Amerika natuurlijk chili con carne. Ik bedoel, inspecteur Columbo zit altijd zijn chili te eten. Weet je wel, in dat café. Nou, dus dat is weer typisch een beetje Amerikaans. Maar zal ik nou één... Want dit heeft een Brabants tintje. Komt dat puur omdat jij het hebt gemaakt? Of? Nee, het is gewoon het recept van, van ons moeder. Hè? Ons moeder. Kijk, en ook wel een hele leuke tip. Want er zijn heel veel mensen die door hun geloof niet varkensvlees willen. Weet je wat ik nou gedaan heb? Ja, dit recept, exact gemaakt met zeebaars. En dat klinkt heel raar, maar dat is lekker. En dat preitje op het laatste door, dat geeft een mooie kleur en smaak. Ja. Ik heb dus een paar weken... He? Nadat ik hier 1 keer heb mogen snijden, heb ik dus geprobeerd om dat nou eens even goed te dingen. En nou wil ik het graag doen, mag de ik worstjes, weer niet. De worstjes. Attention, hè. Het doek. Zo, even het mes. Blanc. En dan de worstjes kan je met zo'n mes en dat kan je gewoon doen. Maar die duim die moet nog komen. Ja, die duim. Die moet zo. Ho. En dan... Oei. Ja, want je ziet, hij is al vrij kort. En deze, die is al eens een keer... Nou ja, goed, enzovoort. Dus dat is de worst. Gaat die er dan zo in? Ja. Niet kapen, snijden. Ja, ik snij ook.
Maar het is natuurlijk soms leuker dat je ziet dat het met de hand gesneden is en niet uit de fabriek komt, waar het allemaal even doet. Ja, maar kijk, het mes moet walsen. Ja, die hebben er al. Ik wil al helemaal langzamerhand bijna naar het einde toe, want dit is natuurlijk helemaal super, hè? Ja. Het echte roggebrood. Als je dat nou niet... niet kunt kopen, nee. Dan bak je toch zelf je broodje? Ja, want dat gaat tegenwoordig heel makkelijk in een soort broodbakker. Ja. Want ik dacht nog bij mezelf, dat duurt uren, dan moet je kneden en dan moet in een oven en noem maar op. Maar we hebben tegenwoordig broodbakkers. Et voilà, de broodjes komen er zo uit, want het gaat, meel, alles gaat erin. Ja. Hoef je dan, moet je kneden? Nee. Nee, je mag nergens aankomen. Je doet er water in, altijd eerst het water. Dan gaat de bloemen op. Dan gaat de gist erop en dan de smaakstoffen. En je programmeert hem en als het ware zou je s'avonds naar bed gaan en zeggen... en ik wil om 9 uur mijn vers warm gebakken brood. Dat is mooi. En dan ruikt heel het huis aan. Ja. Nou, dit, hey, voilà. Dit moet ik even toelichten. Dat zijn de kneedhaken. Nee, ja. En dan, nee, dan heb je brood. Ja. Kijk, en omdat dit roggen heeft enorm veel zware gluten... En dat maakt het roggebrood zo sterk en zo donker. Maar als je nou thuis zo'n broodje pak je half roggen en half witbloem. Mm-hmm. En kijk eens hoe mooi het brood eruit ziet. Nou, passen. Lamour. Met spek. Nou, dan gaan we de soep proeven. Dat is body, hè? Body. Nou, hij is echt... Toch hoor je vaak als hij staat... He, een nachtje, ja. Dat die beter wordt. Absoluut. Hè? Dan de lepel er stijf in. Hè? Ja. Dan heb je klasse echte soep. Hè? Mm. Nee, maar dit is wel een mooi pannetje snecht. Ja, super. Kijk eens. Nou, dan hebben we, want ik zie hier kaas die men zelden nog tegenkomt in de wereld. Oh. Ik weet niet. Heb je die vlieg nou niet mee? Ja, dat gaat niet. Zeg, ik zie hier kaas die men zelden nog tegenkomt, hè? Ja, dat is die echte nagelkaas. Die oude kaas. Nagelkaas. Ja, die kruidnageltjes. Kruidnagel zit er helemaal in. Ja, maar dat moet dat even... zie je bijna, dat is hartstikke dat is wel voor de liefhebber, hè? Ja, super. Een overjarige kaas. Dat wil zeggen dat die minimaal al ouder is dan een jaar. Ja. Ik denk deze ongeveer 18, 19 maanden. En dat maakt hem ook kostbaar. Maar, zeg, we gaan een paar bordjes maken, want... Kijk, als je zo helemaal uitgedroogd bent van dat schaatsen en heb je dorst en dan een biertje en dan die lekkere soep. Goh. Mm. Het is overheerlijk. Ik kan niet anders zeggen.